Jongen, ego, jongen, shit. Lief wat ik spitten, ben op de rit op weg naar de top. Geen magere pop, geen ballyman, maar schop het ver, geen Versace man, maar wel de ster zo ver. Er en der, ben de man, ben op Insta maar meer voor de gram. Krijg kortsluiting als je nu nog spamt, kakkerig even, ben niet die vent. Al pech als je mij niet kent, voel mijn ijs elk moment. Jong talent, afspraak je nu al gepland. Hoef niet te wennen aan die trend, loef die shit niet. Zelf de trend zetten zoals je ziet. Ja, jongens, we zijn weer bij een nieuwe aflevering van Might Be. En we hebben weer een nieuwe gast. En we zijn hier vandaag met Pelle. En zoals ook als de vorige keer. Alano. Met Alano. En we zijn hier vandaag bij een Mato Gym. En echt heel tof dat we hier mogen zijn. Het is een hele toffe gym. Maar kom hier zeker trainen. Het is een weesp. En ze doen kickboksen. Ze doen jiu-jitsu. Ze doen ook crossfit. En kom hier gewoon trainen, want het is heel erg tof. Yamato Gym is van Erik. En dat is zo'n oude vriend van mijn vader. Mijn vader deed vroeger Pencak Silat, wat ik nu ook doe. En Erik deed kickboksen. Dus zo kenden ze elkaar. Je wordt natuurlijk veel getraind en zo. Maar dan maar eerst een vraag aan jullie. Hoe zit het dan met jullie sixpack? Ja, ik fix al die chicks nog. Ja. Nee, ik heb nu geen sixpack meer. Die kantine doet... Nee, maar ben je wel goed op weg of zo daarvoor? Nee, ik ben niet echt aan het trainen of zo. Nee, het was ook een klein beetje grappig. Hoe zit het met jou dan, Alano? Nou, ik train ook niet veel, maar ik eet wel minder op school. Ik doe gewoon voetbal. Ja, want jullie doen wel allebei sporten, toch? Ja. Maar wat doe jij? Hockey. Ik deed vorig jaar ook tennis, maar daar heb ik mee gestopt vanwege school. Van jou weet wel, jij doet voetbal of zo. Ja. Waar train je dat dan? Oh, FC Weesp. Ik doe natuurlijk Pencak Silat. Ik moet af en toe ver reizen naar Leeuwarden. De volgende wedstrijd, dat is in Emmen. Hebben jullie soms ook dat jullie ergens ver naartoe moeten reizen? Ik denk maximaal een uurtje reizen. Uurtje reizen. Maar wel meestal gewoon in Noord-Holland? Ja. Oké, en hoe is het met jou? Nooit langer dan 50 minuten. Vooral naar Utrecht en Noord-Holland. Ja. Want ik was laatst bij een wedstrijd van hem. Almere? Ja, in Almere. Dat was wel heel tof. Ze hebben gewonnen, 2-1 volgens mij. En daarna kwamen die jongens weer helemaal stoer doen en zo van... zeiden van, ja, jullie zijn dogo's en zo. En ik kwam natuurlijk gewoon goed op voor Alano. Zeiden ze tegen mij van, wie ben jij nou, wie ben jij? Ik ben dan Mattie van de Champion. Die had gewoon gewonnen. En hebben jullie dan ook soms, stel jullie moeten dan verreizen zo... hebben jullie dan ook soms dat jullie dan bijvoorbeeld, er zijn afspraken of zo... of feestjes of zo die jullie dan daar moeten voor laten liggen of zo? Nee, ik speel nu een beetje... Ik speel nu in het laagste team, want we hebben maar 2 jongensteam. Ik kan gewoon voor een feestje mag ik soms gewoon zeggen van nee, ik ga niet naar hockey. Okay. Maar als je in het eerste team zit, dan moet je wel gewoon altijd hockeyen. En Alano, hoe zit het dan met jou? Dat je soms dingen moet afzeggen? Ja, ik zit ook in het tweede team van de jongens, dus ik mag het gewoon afzeggen als ik naar feestjes ga. Oké, maar vind je dat soms wel jammer zo? Ja. Als je dingen moet afzeggen? Ja, heel jammer. Ja, dat snap ik. En we zijn natuurlijk bij een kickboxschool. En hebben jullie ook iets met verdedigingssport en zo? Nee. Ik niet. Nee? Maar jullie hebben toch wel... Wanneer was bijvoorbeeld de laatste keer dat jullie toch wel stiekem je vuist hebben moeten gebruiken? 1 keer misschien op school of zo? Gisteravond bij mijn broer. Precies, ik ook gisteren. Ja. Ook broer. Zijn er ook sportmensen waar je tegen opkijkt? Gewoon uit jouw sportcategorie bijvoorbeeld? Dat weet iedereen wel. Ronaldo. Dat is gewoon mijn idool. Maar Messi is toch wel beter, toch? Nee, ga weg. Nee, ik zit te plagen. Maar en waarom Ronaldo dan? Ja, vroeger, 2016, ging ik EK kijken. En toen won hij. En toen dacht ik, ja, dat was mijn idool. Oké. En zou je dan ook, waar hij dan nu staat, zou je daar ook dan later willen staan? Tuurlijk. Heb jij bij hockey iemand waar je tegenop kijkt? Nee, ik heb niet echt een idool zo, nee. En misschien bij andere sporten of zo waar je denkt van? Nee, de enige ik doe het gewoon voor de lol. Ja. Maar bijvoorbeeld kan ook hebben van, dat je van andere sport bijvoorbeeld iemand, hoe hij zijn werk doet en zo, dat je dat ook wel heel tof vindt of zo. Nee. Dat e-sport mee? Ja. Jij gelooft gewoon heel erg in jezelf of zo. Ja, precies.
gaan nu even een beetje over naar het cultuurgedeelte. Want van Alano wisten we al de vorige keer wat hij thuis allemaal eet en zo. Maar hoe zit het met jouw Pelle dan? Wat als we bij jou thuis zijn, wat krijgen we dan? Nou ja, gewoon pizza, pasta, poffertjes, pannenkoeken en gewoon allemaal Nederlandse stampot. Gewoon een beetje, gewoon alles een beetje. Ja. Nou, ik heb wel een leuk verhaal, want mijn vader is natuurlijk geadopteerd door een Nederlands gezin. En die kwam toen hier in Nederland en zo. En toen gingen ze natuurlijk ook allemaal Hollands eten, stampot, wat je zegt en zo. En, maar toen hebben mijn vader en mijn tante zijn toen naar mijn omi en mijn paker geweest. En die hebben toen gezegd van, kunnen jullie niet ietsje meer met meer kruiden koken? Gewoon iets. En toen hebben ze ook echt daar hun best op gedaan. Ik ben natuurlijk half Nederlands, dus ik eet ook wel soms stampot en zo. Die is mijn favoriet. En pittig? Ja, eet je een beetje pittig? Niet echt, maar soms bij familie, want die eten eigenlijk altijd pittig. Dus als je daar dan gaat, dan ga je erheen en dan kom je terug met echt hele bakken aan eten voor misschien wel 10 gezinnen. Oké. Ja, dat snap ik wel. Want ik was laatst bij Alano's verjaardag, gingen we dat toen vieren bij FCW. Het was heel tof en zo. Toen was er allemaal bami, nasi en zo. Ik heb 2 borden helemaal gegeten en zo. Dat is natuurlijk, dat is echt lekker en zo. Ik ben altijd nieuwsgierig naar het eten wat jullie thuis hebben en zo. En of jullie een beetje pittig kunnen eten. Ik zeg altijd als ik nieuwe vrienden maak, zeg, kan je wel een beetje pittig eten of zo. En, maar in ieder geval, we hebben natuurlijk ook over een beetje trends en zo. En dingen die je hard vindt. En de laatste tijd zit ik weer ook wel een klein beetje van Netflix een beetje te kijken en zo. Wat vinden jullie nu een best wel harde film of zo? Ja, ik kijk een serie, The Rookie. Want ik kijk nu even geen films. Het is een politieserie. Een hele oude man die politie gaat worden. Kijk je dan soms ook vechtfilms en zo? Want het zijn natuurlijk hier bij kickboksen. Ja, nou niet met de hand, maar pistolen en zo. James Bond, John Wick. James Bond, ja, dat was het. James Bond, dat keek je heel vaak en zo. En weten jullie, was het ook niet zo van, weet je nog die tijd dat Cobra Kai toen en zo? Ken je dat nog? Nee, dat heb ik eigenlijk nooit gekeken. Ik had dat wel gekeken, maar ik vond dat wel hard, maar dat was niet echt iets voor mij, maar ik heb wel alles gekeken. Maar hoe zit jij met, wat vind jij nu een harde film? Ik keek niet zoveel films of tv, ik keek game gewoon vooral, maar de laatste film die ik echt leuk vond was The New Kids. New Kids. Maar dat is eigenlijk best wel oud, hè? Nou, wat hard is, New Kids, hoe heet het, hier in Weesp is zo'n bedrijf. Een van mijn sponsors ook, dat heet Carcasting Holland. Shout-out naar jullie. En ze hebben allemaal auto's voor films maken zij. En die auto's van New Kids Turbo, die zitten daar ook allemaal zo. Ja, oké, dat is wel grappig. Maar kijk jij dan een beetje vechtfilms? New Vroeger Kids, vooral, een maar nu niet meer echt. Want ik kijk niet meer veel films, maar vroeger keek ik net als Alano heel veel James Bond. Ja, en want vroeger had je natuurlijk heel veel tv-dingen, series en zo, waar je dan naar keek en zo. Gewoon ook, hoe heet het, cartoon dingen en zo. Wat was daar eentje wat je dacht van, oh, dat was wel een legendarische ding of zo, snap je? Van de Avatar was zo'n soort kinderfilm gemaakt met 4 krachten. En had je wind, steen, vuur en water of zo. Dat was vroeger echt de serie die wij keken. Oké. Ja, dat is wel tof. En Alana, heb jij iets dat je dacht van, dat was wel mijn ding? Cars. Cars, oh ja. Ja, Cars. Trouwens. En Lego Ninjago. Die wou ik eigenlijk zelf ook zeggen, Lego Ninjago en Cars, ja klopt. Ja, dat waren wel de dingen. Stel jullie dan films kijken, gaan jullie dan meer naar de bioscoop of kijken jullie gewoon thuis? Ik denk bioscoop, want de laatste keer denk ik dat ik film heb. Nee, een van de laatste keer dat ik film heb gekeken was met Alano, toen gingen we naar bioscoop. Hard. Want hoe heet het, wat vinden jullie dan de films die nu op dit moment draaien? Want ik vind de laatste tijd ga ik niet zo vaak meer naar de bioscoop toe. Nee, ik ook niet. Ik vind zelf, ik weet niet, ik denk niet dat jullie dat kijken, maar ik vind Top Boy vind ik zelf een hele harde serie. En een paar andere vrienden van mij kijk ik het altijd mee zo. Dan gaan we dan online bellen. En dan zetten we precies op hetzelfde moment zetten we die film aan. Dus dat is wel grappig. Shout-out naar Jonna.
zijn lekker bezig. We zijn hier met Alano. Alano, ik zit op voetbal, ik ben 13 jaar. Vet. Waar voetbal je, FC Weesp? Ja, SOS. Top. En dan hebben we er nog eentje. Ik ben Pelle, ik ben ook 13. Nee, ik ben 12. Oké, er is weer een nieuwe gast aan tafel geschoven. En met wie zijn we weer? We zijn met Anne Fleur. Oké. En ik ben een van de kwartiermakers, daar kennen wij elkaar ook van. Hè? Van Weesp wijkt uit, de theatertour door de wijken van Weesp. En ik wilde even langs bij jullie komen, want jullie zijn met een toffe podcast over muziek en over rap bezig. Ja. En aangezien ik vandaag als influencer voor Uit in Amsterdam op stap ben, vond ik het leuk om eventjes jullie verhaal te horen. Nou, tof, geweldig. Ja. En, want ja, we kennen elkaar van Weesp wijkt uit. En hoe lang doen jullie dat nu al? Dat doen we sinds dat we eigenlijk officieel onderdeel zijn geworden van Amsterdam. Dat hebben we nu 2 jaar gedaan. En we zijn nu, hopelijk gaan we deze zomer weer een 3e editie. Dus ik hoop dat je er weer bij bent. Ja, ik wil dat heel graag doen, zeker. Leuk. Zeker, omdat het natuurlijk ook voor mij stad is. Jazeker. En, maar je doet nu ook voor Amsterdam, gemeente Amsterdam. Ja. En, kan Alleen je daar, vandaag hoor. Ja, kan je daar misschien nog iets meer over vertellen? Ja, nou ze hadden onze Instagram en de hele footage zeg maar gezien. Zelfs de livestream van Weesp wijkt uit. En toen waren ze er heel enthousiast over geworden. En zij doen dus volgens mij wel wekelijks of zo een Insta-takeover door iemand die dus een stukje uit Amsterdam, dus bijvoorbeeld De Pijp of Oud-West of weet ik veel. Een stuk een wijk van Amsterdam zeg maar in de spotlights. En aangezien Weesp stadsgebied is geworden van Amsterdam, mocht ik Weesp vertegenwoordigen. Dus een enorme eer. Dus vandaag mag ik de hele dag stories plaatsen over allerlei culturele hotspots van Weesp. En ook een beetje lokale winkeltjes waar ik shop of waar ik leuke dingetjes vind. Waar je lekker broodje kan eten. Nou, zulke soort dingen. Ja, heel tof. Heel Ja. tof. Naar Nelis. Even naar, ja, maar Nelis is volgens mij nog dicht, toch? Ja, klopt. Nelis Dat- is natuurlijk de favoriete hotspot. Die kunnen we hier nog wel even lekker pluggen. Oh ja, want we doen natuurlijk hier, praten ook over cultuur en zo. En wat ik wel altijd wil weten is van wat eten jullie? Als we bij u thuis zijn, wat eten jullie dan? Hij zei u tegen me. Sorry, ik probeer beleefd te zijn, maar Nee, kan dat is je hartstikke zeggen. goed. Je eet je best wel verschillend. Je zou dan denken misschien met zo'n kaaskop een enorme Hollandse pot. Dat is toevallig ook wel zo. Dus soms maken we een hele lekkere hutspot met een balletje. Maar ik moet ook heel eerlijk zeggen dat wij ook af en toe vers eten bezorgd krijgen. Omdat het ook wel een beetje makkelijk is met jonge kinderen. Dus dan maken we echt Italiaans, Oosters, vegetarisch. Steeds meer vegetarisch. Dus eigenlijk van alles. Heel eclectisch eten. Oké, en- Maar mijn lievelingseten, misschien wil je dat weten? Ja, dat is Indonesisch vind ik heel lekker. Oh ja, snap ik, I snap love ik. it. En En er is een hele lekkere Indonesiër in Diemen. ja. Ik weet even niet meer hoe ze heet, dat is een beetje jammer voor haar. Nou, ik train in Diemen en daar doe ik een Indonesische verdedigingssport. Echt waar? Ja, dus Hoe heet die? verdedigingssport heet Pencaksilat. Oké. Maar ik trainde bij Pamo Badai, zo heet de club. Wauw. En, maar dan Indonesisch eten is natuurlijk ook een beetje pittig. Kan je dan Ja. ook een beetje pittig eten? Ja, hou ik van. Ja. En dat is altijd goed om te weten. Ja, deze zomer gaan we naar Thailand op vakantie. Dus Zo. ik heb mijn kinderen ben ik aan het opvoeden dat ze een beetje pittig eten. Even, we hebben natuurlijk over rap en muziek. Ja. Wat vind jij op dit moment al een heel mooi nummer? Of waar luister je graag naar? Nou, ik ook in mijn muzieksmaak ben ik eigenlijk best wel verschillend. Het is toch wel grappig dat ik hou ook echt wel van rap. Ik vind Franse rap ook altijd wel leuk. Snap ik. Dus even kijken, maar dan ga je me allemaal namen vragen. Wat ik natuurlijk, wat is het? MC Solar, dat is wel een beetje oldschool misschien. Ja, ik zit nu ook de laatste tijd weer lekker in de 90s muziek. Vind ik Ja. ook wel leuk. En Dat is natuurlijk een beetje Wat voor dingen dan? Be My Lover van La Bouche, heerlijk. Even kijken hoor. Barbie Girl van Aqua staat er dan. Rhythm is a Dancer, Snap, lekker. Nou ja, zulke soort dingen. Kennen jullie waarschijnlijk allemaal niet, toch? Uit de 90s, ik ken vooral veel rappers en zo. Ja. En ik vind, rappers wat ik heel erg tof vind is, even kijken hoor, ik weet niet of je die kent, ik vind Tony Scott. Die komt hier uit Weesp, dat is een rapper, waar? dat is een rapper uit Nederland. Oh, vet. En, Nee, ken ik niet. die vind ik ook heel erg tof en zo. Daar luister ik wel vaak naar. En die heb ik zelf ook mogen ontmoeten. Dus Ja? dat was wel Oh, mooi. echt cool. Ja, dat was een grote eer. Ga je een keertje met hem optreden misschien? Ja, hij zit een beetje op de leeftijd dat het een beetje moeilijk gaat. Ja. Maar hoe heet het? Hij was ik bij het café Het Helletje als ik aan het optreden. Ja. En toen was hij daar in het publiek, dus dat was wel heel mooi. Oh, vet. Dus hij heeft Ja. jou al gezien. Ja. Lekker bezig. Ja. Maar ik vind bijvoorbeeld Nas, Tupac, Ja. Biggie, Ja, ik dat ook, vind ik ja. allemaal hele toffe rappers. Maar luister je bijvoorbeeld dan ook eens een keer iets heel anders zoals klassiek of zo? Laat je daar ook door inspireren? Nou, goede vraag. Ik ben, hoe heet het?
Klassiek, ik vind bijvoorbeeld viool vind ik echt heel erg mooi. Want je ziet ook steeds meer dat rappers er zo beats remixen ook met violen dingen erin. Of hoe heet het, trompet of zo. Vet, ja. En dat vind ik echt heel hard om naar te luisteren. Maar bijvoorbeeld, ik ben zelf, hou natuurlijk heel veel van hiphop. Dus soms vind ik rock dan toch ook wel soms tof. Maar dat is niet helemaal mijn hoek, maar soms luister ik die dingen. Maar op zich zou ik het wel meer moeten doen eigenlijk. Maar leuk die combinatie, dat je een beetje je laat inspireren door ook hele andere muziekstijlen. Dan kom je toch ook weer tot iets soort next level. En natuurlijk heel tof dat je dit voor Amsterdam doet en zo. En dat je dan aan ons dacht van, oh, dan moet ik jullie natuurlijk ook even hebben. Zo. Dus, zeker. En doe je weer mee de komende Weesbuik uit? Zeker, ik ga zeker. Als we subsidie krijgen, AFK, bring it on. Oh, top. Nou, heel erg bedankt. Ja, leuk. Jullie ook bedankt, jongens. High five. Yes. I'm not gonna lie, I'm proud of this, maar hoe ik spit, dit en er doen om ik goed doe. Ziele boy, geen foto, maar wees bemop. Zeg ik met trots, deze rots, Dams kon vecht. Ongewagen, voet toch echt. Buurt niet goed, ook niet slecht. Straight off, wees wat Cricket zegt, wereldwijd respect. Wat vinden jullie dan op dit moment wel echt een harde tune, wat jullie wel echt een hard nummer vinden? Kijk, ik kom misschien door Fortnite, maar dat is populair van The Weeknd. Oh. Oké, en hoe heet dit, hè? Want jullie, dit zijn net twee jongens die in het nummer Opgefokt in een videoclip hebben gezeten. Allebei niemand zien in de zwembad. En ja, dat was best wel tof. Maar Alan, heb jij nu een nummer wat je wel hard vindt? Ah, nog steeds niet. Nee. Ik luister veel minder nu. Ja, maar maar in ieder geval was wel, ik vind nog steeds, we lachen denk ik nog steeds, eenmaal met dat zwembad lachen we nog steeds om en zo. Want laatst was er toch ook iemand kwam naar je toe en zei zo van, hé, jij was toch diegene in het zwembad? Ik luister naar heel veel verschillende dingen. Of gewoon heel veel, Engels, Nederlands. Nou, ik luister nu heel veel naar Moray. Of in ieder geval één nummer van hem, Quickstand. Dat zat een tijdje geleden. Maar in ieder geval, dat vind ik wel echt een best wel hard nummer en zo. En die luister ik graag met de koptelefoon op. Of dan doe ik heb dan gewoon speakers in mijn kamer staan. En dan bij het huiswerk lekker zo genieten. Zo. Dus dat vind ik wel een heel hard nummer. Wat nu met TikTok is, ze hebben heel veel muziek moeten verwijderen. Want hoe heet het, is zo'n bedrijf die eigenlijk samenwerkt met al die artiesten. Die vanuit die muziek vanuit die bedrijven naar TikTok, naar Insta, naar Facebook, al die dingen doen. En dat bedrijf wil meer geld van TikTok hebben. En dat wou TikTok niet doen. Dus daarom is ze nu voor een tijdje hebben ze dat muziek weggedaan. En wat vind jij daarvan? Heb je daar last van? Nou, ik heb er niet veel last van, maar als je het zo zegt, dan zou ik het op zich wel snappen als ik TikTok ben. En dan misschien over een jaartje of zo, dan zegt dat bedrijf, oké, dan gaan we gewoon weer verder voor de oude prijs. En dan komen misschien liedjes weer terug. Denk je dat omdat dan gewoon TikTok heel groot is en dat die bedrijven dat toch wel wat missen? Ja. Ja, oké. Ik denk dat het bedrijf er wel veel geld aan misloopt. Oké, en hoe heet het, hè? Want heb je dan ook, want volgens mij zijn nog wel veel andere nummers die dan toch wel gedraaid kunnen worden, zo nog best wel veel. Ja. En Alano, jij maakt natuurlijk veel, Ronaldo-edits en zo. Heb jij daar soms last van dat je dan een nummer wilt gebruiken, maar dat kan dan niet? Dat heb ik niet. Oké. En nou, ik heb er zelf niet echt last van, want op TikTok doe ik niet zoveel met andere muziek en zo. Maar ik zie het wel af en toe voorbij komen zo. En er is nog best wel veel andere muziek wat je altijd nog kan doen. Dus ja, dat is best wel grappig. Maar hoe heet het? Jij hebt niet nog een andere trend dat je denkt, dat is best wel tof? Ja, ik heb één trend, dat was een stokbrood. En dan had je ook 300 pagina's, moest je allemaal scrollen. En uiteindelijk was het volgens mij helemaal niks. Oh, ja. Vond ik wel grappig. Volgens mij Hema had volgens mij ook eens zag eentje dat ze dat met Tom Poes hadden gedaan of zo. Dus dat was wel grappig. En wat vind je dan van die jongens die dan allemaal van die dansjes doen en zo? Oh, daar kom ik niet zoveel tegen, omdat ik krijg vooral skiën-video's en broodvideo's, dus en ook Fortnite heel veel. Ja, want hoe heet het? Ik ga het weer over Doef hebben.
En die had laatst had hij zo één tekst, of een nummer, en daar kwam zo in voor. Die mannen zijn op dansjes, maar het lijkt op stuiftrekking. Dus dat vond ik wel een hele grappige zin. En waar moeten mensen je gaan checken dan? Ja, TikTok. Mijn account heet Alano3031. Volgen. Gaan volgen. Heb jij iets? Nee. Ik had vroeger wel een account, maar die ben ik kwijt en nu heb ik een nieuw account. Dan was dat even over trends. En we gaan nu bijna een beetje afronden. En hebben jullie nog plannen voor deze vakantie? Ja, ik ga skiën in Tsjechië, maar het lijkt erop dat ik toch niet ga skiën. Want er ligt niet zoveel sneeuw. En Alano? Ja, bed chillen en voetballen. Is toch eens mooi. En natuurlijk Fortnite spelen. Vertel. Wat gebeurt er dan? Hoeft niet. Vertel maar. Vorige keer was Jesse hier natuurlijk. En ik heb met hem een nummer gemaakt. En die ga ik deze vakantie daar de videoclip van schieten. En dan gaan we daar nog kijken wanneer we hem gaan uitbrengen. Maar ik hou jullie daar op de hoogte. En dan gaan we dat dan gewoon checken. En er komen weer wedstrijden. Pencak-Silat wedstrijden in Emmen. Daar ben ik ook voor aan het trainen. Dus jullie gaan er gewoon allemaal lekker meemaken. En ja, dan was dit de podcast. Heel tof dat jullie er waren. Shout-out naar Pelle en Alano. En ja, tot de volgende keer. Yes. Oké, mooi.